Het is toch een heel bijzonder gezicht dat die keien verkwollingsziekje in het wetter. Dat is Summer in Friesland, Joert vanuit Hurgeriep. Nou, Harry, dat is een beetje mijn gastheer, Joert. Dit is de Gerrit Vlaskamp-tunnel. Vertel. Ja, Gerrit Vlaskamp, dat wie een verneemd tuinarchitect. Had hier in Hurgeriep bij die grote boetens Villanova en dat soort zaken bij de oude pasterijen tuin online. En als nou deze zietkanten je sjost op deze tunnel, dat is green, dat is het gas en die lijn die erin staan, dat symboliseert de paarden. Dus dit is eigenlijk het werjaan van een parkachtige omjouwing. Dat is het symbool van deze tunnel. Ali van der Mark, oud collega van hem, die had dat betocht en die had ik een soort dien onder de skiertnis, het uitzichtje van Gerrit Vlaskamp. En Nij Roodbaard, wie dat een hele bekende tuinarchitect. En hij kwam van Hurgeriep? Hij is in Hurgeriep bijna, ik in Hurgeriep verstaan. Hurgeriep heeft natuurlijk een eigen station. In hoeverre dat van invloed op het dorp en de mensen die je wennen, de structuur? Ja, je bent binnen 10 minuten ben je in Ljout en 3 kwartier zit je in Greens. En als je tussen 50 en 70 dat het inwonertal van Hurgeriep verdubbeld is. Een soort voorheen. Eerst hebben de vliegeniers hier al hier gewoon van de vleerbaasuitbreiding in de 50 jaren. Hebben we hier ook nog wat bekende mensen gehad die je bijna, zoals een Leo Beenhakker en een Frits Korbach. Trainers van Cambuur. Boom mensen van Cambuur. Maar ja, goed, dat ben ik mensen. Dus van Hurgeriep kon je alle kanten nut, zeg maar. Fantastisch. Ja. Maar jou ben hier altijd bleun. Ik ben hier altijd bleun. Hikken en tijn. En ik ging hier denk ik net weer weg. Dit is dan de Nijbouw hier in Hurgeriep. Ja. En jou ben ik de man die de naam betinkt, hè? Nou, al hier betinkt, maar van dit uitbreidingsplan heb ik de naam al hier wel betocht. En nou is er hier iets heel aparts. Want dit heet Zuid, die stritten. Ja, dat is het Zuid. Maar dit is net het Zuiden. Nee, het is het eerste van het dorp. Maar dat had een historie. Aan de andere kant van het spoor, dat is het Noord. En op deze kant is dan vanzelfs het Zuiden. Wij als BM waren altijd in het Noord. De Polsverspringen, IJsziekje en dat soort zaken. Het Leegveen weer daar. En de BM hier uit de Bornwei, die brachten hier in het Zuid. Harry, deze naam heeft toch ik betocht, hè? Ja, de voorman de rij, Jaap de Ham, de man wie voorman. Van een vrachtje zoon kon je bij hem te lonen. Hij wie ook de man die zijn beide hinders voor de liekhoed zien in Hurgeriep. Dat wie uw voorman, Jaap de Ham. En daar is dit winkelplein, is daar eens naar neemt om dat stukje skiertnis van het dorp ook bestaan te laten. Het dorpsstuur ik een naam. Het dorpsstuur had nevens mij net een naam. Ja, ik had van de mooie jet bij hem op de radio dat die mevrouw zei dat het is dorpsstuur Hurgeriep. Maar hij had net een specifieke naam. Nou, dat is dan misschien nog een puntje wat je nooit tegen kennen. Bedankt voor je verhaal. En Arjen Boslaar die zegt op de dorpsstuur hier in Hurgeriep. Mijn graag in het boetenwijze, ik altijd ben werkt en daarom kwam deze tuin, dit kwam op mijn paard vanaf het begin. En ik ga hier ik vind je prachtig om hier te wijzen. Dit is een hele bekende, dit is de Giese Wilderman. Ze zijn nog wat lieds. Maar even naar de BM-scotje en dan komen de eerste eruit. En hij is heerlijk om stoofpeer, om te meidje met een beetje wien, rede wien.
Je vindt niet zoveel hier op de kar, maar dat doen wij bewust. Want wij willen dat mensen alles zo vers mogelijk krijgen. Dus wij lopen met de mensen mee de tuin in met onze mooie manden. En dan mogen ze zelf dus de kropjes of de boontjes aanwijzen. En die halen wij er met hun, of alleen wij, voor ze af. Het is een hele goede aanvulling voor de griep. Dat weten ze nou nog net, misschien alle jaar, maar dat komt vanzelf. Ons aan Riek Stritwijs zijn natuurlijk al jaar hele mooie huizen hier in Hudegriep. En dit vind ik wel een van de mooiste, Villa Nova. Dus ik dacht, dan mag we daar maar even binnen zijn. Hallo, goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben Miranda. Kom binnen, ik ben Hubert. Wat fijn dat we hier even binnen zijn, maaien, want Natuurlijk. ik riet je natuurlijk heel vaak del en dan denk ik, wat een prachtig huis. Dat is het, hè. Welke kant? Ik kom hier in het oude kantoor van Abba Bonnema. Ja, Dus wenkamer. Waarom denken dat hier misschien de Delftse Poort in Rotterdam ontstaan is en de Achmea Tour in Ljouwert. Ja, heel speciaal om hier wijn te maken. Ja. hij had een kantoor van maken. Jo had er wel een wenhuis van maken. Ja, hij had in 72 het huis gekocht. En toen had hij het helemaal ombouwd tot kantoor. Hier werken op het hoogtepunt van het kantoor 44 mensen. Er zit geen keuken in, geen badkamer, helemaal niks. Dus wij hebben alles weer helemaal gerenoveerd en weer omgebracht naar de wenfunctie. Ik ben je wel eens west. Ik heb Abe Bonnema je nog wel interviewd. Heel lang lien. Ja. Maar daar zie je dan zijn personeel, toch? Ja, daar wie het bedrijfskantoor eigenlijk, hè? Dat ziet er. Wat zit er nou? Nou, zeven ze in. Ja, graag. Oh, wat heet met die prachtige inruchten. Klopt helemaal. Ja, dat had mijn vrouw onder oren mij een interieurstyliste haar bijdrage aan dien. Ja. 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 Dit wies aan Iep Ronte hier. De Iep Ronte die wieder, maar wel iets extra rond erin creëert. Maar de achterwand wie helemaal dicht. Er zit één ruut in. Dat Ruud. Dat witte ruut. Dat wieder en één door. En voor de rest weer geen enkele blik in de tuin van Gerrit Vlaskamp. En wij hadden toen mij als architect bezocht om daar wat een glas in te krijgen. Om binding van uit het huis naar de tuin te krijgen. Ja. Nou, dan komen we weer in de tuin. Oh, wauw. De Gerrit Vlaskamp tuin. Ja. Het heet ik zelf online? Nou, net. Ja, had het ontwerp maken. En of het nou zelf online had, dat weet ik niet. Maar dat denk ik haast net. Maar dat zullen wel die mensen van gewoon ha. Hij had zoveel tuin die ik kan nooit al jezelf online ha. Nee. En de bekende beuk, die ben we hier vaker tjink aan. Ja, de rode beuk, de treurbuiken, de Ik al heel kastanjebim. Ja. Dus ik ben al je beschermd. Het is al je op de lijst van Vlaskamp. Als je hier bent, dan kom je heel tot rust. Dat is een heel speciaal gevoel altijd. Dat viel je binnen, Dan ik kom je uit de hectiek van je werk en dan kom je in het huis en dan heb je rust. Ik hoor griep is. Simmer in Friesland, morgen de laatste dag van deze tropische weken. En dan ben we in Wierwoud.